Passie kijken met Ron Vergouwen. Ja, Arjen Lubach kan er ook over meepraten. TV maken, dat is snel, snel, snel werken. Het is een soort sneltrein die maar doordendert. Ja, en in die snelheid worden soms keuzes gemaakt waarvan je achteraf kunt zeggen, het had beter gekund. Zoals bij de dood van Joost Zwagerman. Het nieuws kwam rond 11:30 s'avonds binnen. Last minute voor de talkshows. En de eerste BN'er die zijn telefoon opnam om te reageren bij Umberto Tan, dat was Arthur Chapin. Aan de telefoon nu zijn vriend Arthur Chapin. Het is een goede vriend van hem. Meneer Chapin, bent nou, u... Ja? Dat zeg je, nee, dat is niet waar. Ik heb hem gekend, maar ik ben niet een goede vriend van hem. Tja, als je altijd snel, snel, snel moet werken, zoals bij sommige programma's, dan schiet het checken van een feitje er wel eens bij in. En dat kan natuurlijk niet, ontdekte ook het NOS-journaal deze week. Maar daar kregen we dan weer wel een hele mooie Lucky TV voor terug. Wereldwijd Door en NPO Radio 2 hebben geld gekregen om het Koningslied te promoten. Dat blijkt uit een overeenkomst. We hadden via een geheim document gevonden waar alles in stond. Toen ging de telefoon. Jeroen had opgenomen en het was Duke Winia van De Wereld Draait Door. Ze was helemaal hysterisch geworden omdat het niet waar was. Toen heeft hij de tekst maar een beetje aangepast om te zeggen dat het niet gebeurd was. De Wereld Draait Door en NPO Radio 2 hebben geen geld gekregen. Dat was wel gek. Maar toen mochten we allemaal een kopje hoekmel en konden we er weer om lachen. Tja, om vervolgens te eindigen met de bekende zin, ook werken bij de NOS. Maar goed, het journaal was wel de eerste met het nieuws. Ook de showrubrieken strijden als het gaat om heet nieuws. Nadat zanger Gordon een ongeluk had gehad op eiland Mykonos, hing hij natuurlijk bij Albert Verlinde aan de lijn. Binnen een uur door SOS Alarmcentrale Nederland. Oh, jongen toch. Lieve schat, hang die telefoon op, ga slapen, kom tot rust, heel veel beterschap. Dag. Nou, moedig van hem, maar misschien net iets te vroeg. Ja. Tja, haastige spoed en iets te graag in de publiciteit willen. Nee, het levert meestal mooiere tv op als je als maker iets meer de tijd hebt om een uitzending of een item goed voor te bereiden. Zoals er deze week een prachtige special van Andere Tijden over Wim Kok. Nou, en je zag dat daar wel wat tijd in was gestoken. Gaat je natuurlijk continu afvragen. Wat had ik ook zelf kunnen doen om te helpen voorkomen dat de gruwelijkheden zouden gebeuren zoals ze hebben plaatsgevonden? Kan u het nou eindelijk zeggen? We hebben gewonnen! Ja, als u dit tweeluik nog niet heeft gezien, even terugkijken. Veel sprekers zaten erin. Aandacht gegeven aan de montage, aan de voice-over. Veel archiefmateriaal gebruikt. Je ziet dat het met liefde gemaakt is. Zo ook van het nieuwe seizoen Overspel. 2 jaar lang hebben we maar liefst moeten wachten op dit derde seizoen. Maar het was het wachten waard. Iedereen weet dat hij niet deugt. Sommige dingen vallen best te organiseren als je weet op welke touwtjes je moet trekken. We hadden een afspraak. Ik kan zo niet verder, Iris. Drink er dan niet tot je door! Ja, weer ouderwets genieten. Maar genoeg tijd in de voorbereiding, zoals hier met Overspel, dat zegt niet altijd iets over het resultaat. Want deze week startte eindelijk na een jaar van voorbereiding het nieuwe RTL Z. Nou, dat viel nog niet mee. Welkom bij RTL Z. Economie, politiek, innovatie, alles wat u bezighoudt. En dit is ons belangrijkste nieuws. Dit is RTL Z. Business not as usual. Kijk, natuurlijk, je moet ze een beetje de tijd geven. Maar je zou toch verwachten dat over die killer decors en die weinig sprankelende onderwerpen iets langer en vooral beter nagedacht zou zijn. En nieuwbakken talkshow-host Paul van Liemt, die leest de autocue als een hert die verschrikt in de koplampen van een naderende auto kijkt. Het is maandag 7 september. Bertrand van E. bepaalt het klimaatstandpunt van Barack Obama. Dit is Van Liemt Live. Ja, natuurlijk geven we Paul en zijn team even de tijd om het live tv maken onder de knie te krijgen. Maar zelfs als je het opneemt, kan het instarten van een verkeerd bandje alle professionaliteit weer teniet doen. RTL-weervrouw Jennifer Faber kan daar helaas over meepraten. Lage temperaturen en daarbij ook flink wat regen. En, fuck, dat wilde ik helemaal niet zeggen. Sorry. Oeps, een verkeerd bandje vorige week. Maar deze week nam ze revanche. In RTL Late Night liet ze, na aanleiding van een sprankelende Engelse weerman, zien dat ook bij haar het uitspreken van moeilijke plaatsnamen een piece of cake is. Boven het Zuid-Afrikaanse twee buffels met één scoopmoors dood, Kashietfontein, vormt zich op dit moment een hoge drukgebied. Dat bij bovenend van Kilafsnijleekte flink wat regen veroorzaakt. Boeren in Gassense Boer, Veense Mond, doen er verstandig aan om hun koeien binnen te zetten.
Want vanuit het Australische Mamoon Kopong Porang Kuchanya komt via het Indiaanse Venkata naar Rishimhara Juvirepeti een storm overwaaien. Ja, leuk gedaan. Maar de vraag is hoe lang ze daar allemaal op geoefend heeft. Ja, als je zo'n week overziet, dan blijkt eigenlijk dat de schoonheid van het medium tv niet altijd in de snelle live-programma's zit, waarmee de makers vaak schermen, maar juist ook die shows die opgenomen zijn en waar een beetje meer tijd voor is genomen. Kassie kijken met Ron Vergouwen.